Je had volgende nummer over Walcheren. Over RMU. Ken je onder RMU? En die klok. Kunnen we je nou maar... Oh, jongens, ik ben RMU. Nou, soms... Ja, dat geeft niks. RMU is prima. Nee, die begon er gelijk in naar te klap. Je komt waarschijnlijk uit RMU. Of die wou gelijk gesleept, ik weet het niet. Oké, jongens, bedoel even die handjes naar boven. Ben je hier nog in RMU? Ja. Yeah. Ja, dat is duidelijk. Dat is duidelijk. Ja. Yeah. Johan, ik je mond nog even uit. Lekker ook. Ja, kijk of ik dat spul hier een beetje aan de hand heb. Oké. Jongens, even die handjes naar boven! Ik zie niks, ik zie niks. Even de kant kan het. Je hoeft je nou niet te schreeuwen, nou, want er zijn al meer mensen dat ding. Even die handjes naar boven, alleen en weer. Kijk of dat een beetje soepel is. Ja, perfect, perfect. En als je niet mee wil doen, is het ook weer goed. Kijk er dan niet weer van de Muppet Show op. Mannetjes, zie je? Toch gewoon mensen, maar ze willen. Kan niet onder die. Even zwaaien op. Oké, gewoon durven zwaaien. Hem even die snol. Even meezwaaien op het volgende nummer. Ja, bij jou Animal en Cookie Monster meedoen. Dus... Oh, de Klokke! Is je lastig kans te zingen? Oké, dat doen we nog een keer, jongens, en dan gaan we meezingen. Ja, jongen, deed dat daar, maar dat mocht nog niet. Ik moet beter uitleiden de volgende keer. Noem maar, meezingen en zwaaien. Oké, wie is er nog? Johan? Oh, Maar ik doe niet. Stap je in de zak, man. Oh, de Klokke! Kom op, Middelburg, wie is er nog? Alleen! Oké, dit ging gewoon een beetje Lamme Keupel, een beetje Nederland muziekland achter. Maar gewoon even een beetje harder. En om die keeltjes even los te krijgen, heer ik even tevreden om een reactie. Maar heer even een klein beetje... Gelijk dat 10% niet op behept. Moet je nog nee nog. Maar heer even een klein... Ja, waarschijnlijk meer procent van nooit gezond. Want die ben gewoon... Dit doen we nooit hoor. Maar heer even een klein beetje... Harder ja, een klein beetje! Harder! Een klein beetje! Harder! Harder! Het is nou MTV, joh. Jongens, mag ik aan mijn handen, Kees? Het is een Alsjeblieft. Oké. Ah, de Klokke! Ik was voorbij, en lang en zwaar erachter, ik zo het ik ben zeg, dat was zijn ogen staren. Nee, de kus, hier wordt een toch wat een heerlijke jongen. De Klokke! Jongens, ik ben
waar de William moe van wordt en als je er een beetje lang willen van nog even een klein beetje lanceer, man, doe ik er een beetje op kracht komen straks een beetje bij zijn ogen. Ik zou zeggen, neem nog een lekkere drum. Een lekker borreltje. Zet mee. Ik ben een plastic, subtiel. Niet vaak, maar wat dikwijls. Ik weet het niet meer, hoe is het? Oké, nog een keer en dan is het oren. Klokke! Middelburg, jongen, bent fantastisch. Ik wou het binnen niet zeggen, maar ik geloof het echt. Dat is echt geweldig. Even een applaus voor die mij. En dan hebben we even een klein beetje. Ik hoor in die Middelburg een klein beetje. En nog op zijn als een klein beetje. Dit was Erik Clapton op zijn laatste dag. Oké, wie is er nog? Ah, de klokke! Ik is hier midden van de vloer. Op die was toen allemaal naar mij verhuurd. Eerder zie je iedereen zo van je genomen. Maar in je zoek rust je de blauwe brug. Op de klokken van mijn buur. Gewonnen van Augustus. La la la. La la. Middelburg, jullie waren gewoon vooral nog even waarheden. Of stoppen, met niet uit. Even wachten hier. Ik ben nog lang niet klaar. Even de band voorstellen. Gitaar. Kees Wonderhem. Andere gitaar. René Kolen. Bas. Dimitri van Kranenbroek. James. Harry de Plein. Trompet. Rien Silva. Saxofoon. Koos in de weg. Toetsen. Snokkerhol. Wat toch mee? Wij waren surrender. Onze zangeres van wanneer was René. Oranje. Maassen, Zonne en de Kost. Sorry. Applausje voor René.